die natuur pragt van Stellenbosch. Wonderskoon, prachtig. Maar wacht, ons moet aanskuif daar naar Parow toe. Maar daar in Parow, had de ouba's en die tannie gebleven. Hulle het so opgeskote dochter gehad. Hè. Die kerel het hier begin de vleksleep al daar. En een aand, toen komt daar een jonge man, nou kuiers. Die ouba's had eigenlijk veel van die idee gehou nie. In elk geval, toen is ze kan zelf in die bed. Ja, en hij kan niet slapen. Hij rol rond en hij zei van zijn vrouw naar het vrouw. Kijk daar, die licht brandt nog daar in zijn kamer. Hij zei, ach mijn man, verkeer het man. 11 uur, toen rol hij nog steeds rond. Hij zei, die licht brandt nog steeds. Probeer ze hem kalmeren. 12 uur, toen horloge hij daar in de eetkamer slaan. Toen kon hij dit nou net niet meer hebben. Hij vliegt recht op in die bed en hij zei, hoor eens, die licht brandt nog steeds. Die klein mannetje is nog steeds hier. Als jij me nou gaat wegjagen, dan staat echt hier op en dan verbruisel ik hem. Ach, ik trek haar op pantoffeltjes van en daar gaan ze. Ze is ook net uit. Hier komt zij terug. Hij zei, ja, en wat doen we? Zij zei, ach mijn op man, hulle vrij net zoals jij en ik toen ons jong was. Hij zei, wat? Dat zal ik zo waar niet toelaten.